wordt nog hard werken een gat in de dik te slaan en een nieuw gemaal te bouwen. Friesland had al 2 grote gemalen, in Starem en op Alemmer. Die van Halm zal vanwege de klimaatverandering onmisbaar worden. Dit is een wichtig gemaal, een mooi verhaal. Natuurlijk ook voor de waterveiligheid. Hier in dit gebied juist hebben we natuurlijk weer hele grote buien. En er moet al het water wel voort om hier droege voeten houden te letten. En daar is dit gemaal ik erg wichtig voor om het water, als het aan de binnenkant valt, weer gauw naar boeten te krijgen. Van de morgen waard een informatiepaneel liepen op het dik. Mensen kunnen lezen wat er verloren is en hoe het gebied en het gemaal eruit komen te zien. En wat de vadielen binnen. Nou, we willen de zee weer in uw land komen letten, wel op een veilige en gecontroleerde wijze. Voor zelfs goed voor de recreatie, maar ik voor de natuur, zodat die visk, die het hier altijd zien de plak vinden, nou dat ik weer dacht, want begelijk zien het maar is de visstand dramatisch leeg. Na alle gedachten zullen de iel, de spiering en de bot bij Halm van Soort naar Zwiert naar binnen zwemmen. Dat zal net jeder worden als eind volgend jaar dat het gemaal klaar is. In het gebied komen verder een nieuwe vaarroute en een fietspaad. Er moet een soort toeristen op aankomen. Ja, het excursieombod kan ik vanuit worden natuurlijk met een nieuwe slenk en een nieuw gemaal. En ja, we verwachten dat er een paar extra mensen op aankomen zullen. En daarnaast komt er een nieuw kijkscherm voor de mensen. Dat ze echt zien kunnen van achter een moorwei, zodat de vogels net verontrust worden, maar dat de mensen wel een goed beeld hebben van wat voor extra vogels er nou op in het gebied.